Wij willen wel actie voeren, weet je. En de nieuwe CAO krijgen, wil de minister. We hebben minder pensioenpremie betalen. En dat krijgen we dan als leensverhoging. Ja, en dan krijg ik nog een vaag verhaal over, ja, op de pensioenen heeft het geen invloed. Nou, als ik minder krijg, Dit is net de eerste actie. De eerste keer is het dat je nou ja, al in Den Haag dat je bang bent om wat van elkaar te krijgen. ja, ze zijn al in Den Haag geweest, redelijk massaal. Dat wordt nog volle meer. We hebben natuurlijk toeteracties gewoon dat we hier in verschillende plekken signalen hebben, maar dan echt letterlijk. Dan hebben we nog de acties dat we op dit moment op sommige incidenten net reageren. De nette noodhulp die biedt altijd in stand natuurlijk. En we schreeuwen een stuk minder boetes uit. Dat volle meer waarschuwingen. Dat rent wel aardig in de centen, denk ik. Het zal in een miljoen rennen, dat kan haast net over. Gaat het met de 4? Ik vind het nog redelijk, ja, dat ging net mij. Als ik er net achter sta, ik ben eerlijk, ik ben er nooit in Den Haag geweest. Ik ga hier wel aan acties meedoen en het me nou horen en ik ga zoiets van, nou, ik ken Jood, ik mij, dan gaan we er maar heen. Maar wij willen al hier net, want dit is ons werk net. Hè. We hebben een beetje de smoor in, kijk wel merken. Zo werkt het. Maar waarom vinden mensen dat regen dan? Nou, wees je neer, u er haast voor. Je scham je haast dat je die kant op moet. Uw werkjouwer zei mij de moeder dat de waardering voor is had. En vervolgens had het idee dat ze wat sigaren uit eigen dozen krijgt. En dan net niet te beweren dat we daar heel blied mee wezen moeten, omdat het zo goed maar is voor haar. Ja. Verleden weekend nog zeggen ze dat de recherche beter opgeleid worden moet. En nu wordt bekend dat we 500 miljoen bezuinigen moeten. Nou, in de tijd van reorganisatie. Wij weten wel wat dat betekent. We knabbelen en zien hoe je terug ziet komen. Nou ben je maar ontiertjes waan, maar je actie voeren, helpt het wel wat uit. Had het nog nut? Want nou is er net zo vol verloren. Nee, nou, maar we hebben de druk erop houden. Het was nergens is dat politieke partijen in elk geval maar de moeders zeggen van ja, nee, maar we zijn er echt flauw van. De minister moet dus aan de slag met die CAO, laten met de bonden om de tafel gaan. En die padstelling moet erop worden. Als de minister zei, een beetje met de bonden om de tafel, een beetje aan de reëel over praten en een beetje net sigaren uit eigen dozen. Ja. Volgens mij hebben we dan al hier waar we vandaan binnen en nu werken.